watch me lose alone. I wanna be like oh, Toli, Toli. Hoi allemaal. Ja, wat denken jullie nu van? Wat? Je bent buiten. Wat gaan we doen? Ja, ik ben op de camping. Ik ga met de vrienden mee van mijn zus. Maar die gaan niet op vlog, want misschien willen ze dat niet. Maar ik moet even rennen, want ze wachten niet op me. Hartstikke grappig. Dus ja, wat ik ga doen is... We gaan naar voren. We gaan naar voren. Dus even doorrennen. Woe! Kijk, we zijn bijna nog een paar meter. Maar ja, dus even doorrennen. Oké. Zo, ik ben er. En ja, we gaan nu naar voren. Mijn vriendin van mijn zus, die liep net naast me. Oh, we gaan nu naar voren. Je hoort ze een beetje schreeuwen, hè? Maar wat is er? Ik ga een stukje over naast staan. Wow, nu voel ik me even proud. Dat was Naomi. Een beetje aandacht mag wel, hè? Maar oké. Ja, we gaan nu naar voren. Ik weet niet wat we graag gaan doen. Ik denk op de telefoons. Nou, ga ik dus mooi niet doen, hè? Want ik neem mijn telefoon op. Hartstikke grappig. En ja. Wow, we zijn nu al 2 minuten bezig. Wow. Oké, en ja. Ik heb net gevoetbald. Daar zie je nu mijn voetbalveld. Pannakooi. Hartstikke leuk. En ja. Daar is het zwembad. Daar. Ja. Maar dan moet ik even verder rennen. Er staat een auto achter me, maar die ga ik niet opfilmen. Dat. Ja. Ik ga even zo doen. Zo. Konijntjes. Wat lief. Jongens, auto! Ja, ik moet even schreeuwen. Ze horen hem blijkbaar niet. Fucking hard. Fucking hard. Hardcore. Oké. Maar wow, mooi pick-up. Ik ga hem niet laten zien. Misschien willen ze niet op de camera. Als ik dat dan ga doen, is het een beetje zielig, hè? Oké. Ja. We gaan denk ik naar het dok. Het is het dok. We gaan naar het zwembad. Oké. Weet ik niet. En we draaien weer om. Je moet vloggen dat we ruzie hebben. Je moet zo vloggen. En ja, Kijk, je moet zo vloggen. Kijk, ja. zo. Kom eens. Je moet zo. ja. Het wordt even uitgelegd hoe ik moet vloggen. Maar ik ga niet andere mensen op beeld brengen, want misschien willen ze dat niet. En anders moeten ze naast me komen lopen. Toch? Oh fuck, wil je dat alsjeblieft leuk. even overnieuw doen? Wat? Want ik ging andermans kanaal belachelijk maken. Dat hoor je niet. Maar oké, ik ga naar het zwembad. Mijn zus vrienden mee. Oh, hier krijg je echt een lamme arm van. Holy shit! Holy shit! Holy shit! Dit is fucking erg! Maar, ja. Woehoe! Dus, ja! Dus. Misschien wordt het nu een beetje donker. Maar, ja. Wat de fuck had ik? Dat was mijn fles. Hartstikke grappig. Maar, sorry, Iris.
Zeg niks meer. Ja. En ja. Oh, wat had ik het grappig gevonden, hè? Shit. Kijk, ja. Nee, dan is hij waarschijnlijk dit komt dinsdag online of donderdag. Dus ja. We gaan. Ja, maar ik dacht Dat was wel een volle. Ja, we gaan. Dinsdag komt deze vlog online. Want we maken verschillende video's. Shit. We maken verschillende video's van vloggen tot salto's maken. Hartstikke leuk allemaal. We gaan zo meteen weer naar buiten. Denk ik, hopelijk. Nee, we blijven hier. Fucking dorst. Jezus, Slippy. Nou, we moeten gewoon een stal. En joh, het prik is eruit. Prutsen, Dat is mijn veten. Gaan we rennen? Nee. Maar ik kom vast nog wel eens in bed nog met zingen. Hartstikke leuk. Maar. Niet wie hier, maar Maar ja, het gaat allemaal. Oh, daarom wil je nu Ik weg. denk dat we donderdag wel een zomerfest doen. vloggen. Maar Dus dit hoor je. Maar kijk nou. ja, we kunnen dat doen. En we kunnen dit doen en dat doen. Nee, we kunnen turnen. Dat kan niet zo. En ja, voetballen. Hockey is ook leuk. Kut. Dat kunnen we ook doen. Ik zeg maar, ik ga 3 uur weg. Ja, daar zit iemand met een pixel naar me te lachen. Ja, de poppensmurf van Maar, wat heet je? Gamesmurf NL. ja, jullie moeten ook allemaal abonneren op Gamesmurf. Misschien kan ik een linkje in de beschrijving doen. Dus dat kan ik ook doen. Nou, escape room is van mijn moeder en we hebben familiedag, dus we zijn nu bezig. Ja, maar misschien kan ik Gamesmurf in de beschrijving doen. Zeker abonneren op hem, want het is hartstikke leuk. Ja, hij staat met een big smile te lachen. Helemaal leuk. Maar ja, zijn er nog meer YouTube kanalen? Ja. Potjes van de buurt. Mag ik het zeggen? Ja. JN Pranks. JN Pranks. Hoofdletter J, hoofdletter N en dan Pranks. Hey, potjes van de buurt. Dat is mijn YouTube kanaal. En potjes van de buurt. Potjes van de buurt. Ja. Naast je potjes. En dan moet je wel abonneren, want het zou dus heel fijn zijn. Ja, en allemaal abonneren op die kanalen. Hey, heb jij internet? Dus. Maar het is bijna open. Nou ben ik in die video geweest. Ja. Maar, Ik ben de zus van Jill. ja, dit is mijn lieftallige zus. Ik hou van haar. Zijn niet voor jou. Nee, ze zijn niet van mij, maar allemaal goed. Hè. Maar kom, je bent wel irritant. Maar ja. Doei, ik ga draaien. Holy shit. Kijk, we staan hierop. Daar is de trap. Maar ja. Sluit maar af. Hou je bek. Oh, dat zou grappig zijn. Dat moet echt normaal Geef maar. Maar ja. Ik ga naar buiten. Ik doe jas uit. Nee. Iedereen Oh. Ik kan niet volgen met jas. Ja, hij valt. Maar ja. Mag ik de video zien, want de geluidskwaliteit is heel slecht. Ja. Oh, jezus. Ja, hij is. En ja, verder. Ik hoop dat Isa ook nog een vlog doet. Zou wel leuk zijn. Ik was het een kort slipje vulken. Uit bloed, hè? Ja, uit
bloed. Dat was echt een kutspel. Ricky bloed. Ik mijn kortslip. Jij bent uitgemaakt. Nee, maar ik verveel me. Ik wil weg. Nee, ik wil gewoon weg van de hele wereld. Ik vind Wil je naar de maan? Ricky. Maar oké. Een kutduimpje. Hoe moet dit, Nick? Wie Ricky, dit kan niet. Dan ga je Wie de dood. fuck is dat geluid? Oh, het moet snel. Kan iemand die dat geluid aan is, kan het uitzetten? Nee. Fucking in. Oh, dit kan ik lekker mooi. Nee. Iets te kijken. Maar ja, dit was het wel. De campingvlog van Kijk, wat is hier dan aan? 11 minuten. Weet ik veel wat het is. Maar hierbij ga ik dus afsluiten. Abonneer en doe een duimpje omhoog. Ik hoop dat... Ja, ik bedoel, abonneer en doe een duimpje omhoog. Dat zou ik heel fijn vinden. Dus doei!